Jelte Bouma is op jonge leeftijd al actief op hoog niveau in de kartsport. Hier is nu 16 jaar en race het in een van de rapste karts binnen het reguliere karten. De allronde periode had er een soort leerd toch te rieden op dit hoge niveau. Ja, het is gewoon ongelooflijk het verschil als het van Nederlands niveau steeds maar naar wereldniveau tak is. Maar echt, ik denk 4 van de 30 mensen die er in het veld rijden, of meer zelfs, die ben al een keer wereldkampioen geweest. Jelte dreamt ervan om eer als professioneel coureur zijn yield te verdienen. Daarvoor had je een soort talent en yield nodig. Hier liet hem in alle gevallen net beïnvloedje toch wat oren ervan vinden. Ik ben gewoon al dat zeggen, maar ik kon ze het net zeggen. Dat ben ik gewoon het net denken, maar in principe ik loop me daar niks van om. Dat is wel hurt zien hurt. Ja, klopt. Sommigen die ben ik eerlijk in van die denken dat is de top nooit bereiken, maar daar loop ik me niks van om. In zijn wemplak is ook de workplaats der het alle jaren begon. Het frame van de kaart waarmee Jelte Verline hier kreste, zit er nog. Ik ga vorig jaar inderdaad volle pech gewoon. Je is juist het frame van vorig jaar waar ik me rijden. Toen bij het laatste NK op de Vreeds rijd ik nog steeds maar dit chassis dus. En maak ik een crash op de Vreeds in de laatste sessie. Dus is het hele chassis troskut op 12 punten. Jelte hoopt de volgende wedstrijden zonder skeerrieden te kennen. Op het stuit had er de focus liggen op een wichtige wedstrijd, daar komt hier. Ik probeer volgend jaar sowieso op het podium te eindigen bij de DKM. Dat is echt een goed doel. Het wordt heel lastig, maar ik ga sowieso mijn volledige beste voor doen.